Het is gewoon gelukt. Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is nog steeds Peter Nouwens en welkom in mijn super deluxe YouTube video. Ja. Vandaag ga ik weer iets proberen. Ik heb namelijk iets gezien op het internet en dat waren twee van die kindjes. Die hadden zichzelf helemaal beplakt met van die staafjes die je overbreekt en dan licht gaan geven. Toen ging het licht uit en toen gingen ze dansen. Ik vond dat zo tof uitzien dat ik zelf naar de winkel ben gereden. De staafjes heb gehaald, lijm heb gehaald. Ik ben er nog niet echt achter gekomen hoe ze dit hebben geplakt. Maar ik heb genoeg om te plakken. Dus we gaan het zien. We gaan het proberen. Ik denk dat ik hier een aantal ga doen. Hier een aantal ga tapen. Maar hoe ga ik dat hier doen? Ik denk dat ik dat echt op het shirtje kan plakken. Jij mag mij dadelijk helemaal hier rondom gaan tapen. Met de plakband. Had ik liever duct tape gehad. Wat zijn dat alweer van opmerkingen? Ik hoop dat deze superglue werkt. Zal het blijven plakken? Oeh, aan mijn vingers wel. Hé, er komt iets vanaf. Zag je dat? Rook. Er kwam rook vanaf. Nou, van binnen plakt het wel goed. We gaan gewoon met plakband werken. Wilt er iemand lijm kopen? Graag in de reactie reageren. Wat moet ik doen? Jij mag mij gaan tapen. Hoe lang branden die? Dadelijk zijn we er niet klaar, zijn ze uit. Niet te strak, hè? Ja, dat is genoeg. Ja, kijk, perfect. Dat hoeven we niet met lijm te doen. Ah! Ik ben benieuwd hoe dit eruit gaat zien in de donker. Op mijn beenhaar. Ja, doe. Ah! Oh! Is het niet een beetje klein? Nee, ik heb Voor je hoofd. Nee, kijk eens. Nu weet ik wel wat ik met carnaval wil worden. Maar ja, de eerste 2 uur ben je lichtgevend en daarna ben je de hele avond ben je niets meer. Perfect. Geef maar niet vast, ja. Ben je er klaar voor? Ik wel. Ik vind het spannend, ik ben benieuwd hoe het uit gaat zien. Ik ben zo benieuwd of dit gaat lukken. Sander, het licht mag uit in 3, 2, 1. Ja hoor, het is gelukt, het is geslaagd. Het is gewoon gelukt. Eindelijk op mijn YouTube kanaal is het gewoon gelukt, mensen. Ik heb er helemaal warm van. Oh, dit vond ik zo vet om te doen. Zo leuk. En nu mag er gehast worden. Tot de volgende keer. Vergeet vooral niet een duimpje omhoog te doen. Doe dit vooral thuis ook na, want het is heel erg leuk en veilig om te doen. Zolang je die dingen niet gaat opvreten natuurlijk. Maar ja. Doe dit thuis ook na, stuur me jullie filmpjes, tag me op jullie Instagram, YouTube, Facebook. Ik ben overal te vinden. En tot de volgende keer maar weer. Vergeet vooral niet te abonneren, duimpje omhoog te doen. Tot de volgende keer. Doei!